Ach, je mat weer wat, ja? Nou, gaan we weer tot het lookje. Oh, tje, dat wordt er. Oh, mooie roze bloempjes. Ik heel wat roze onder, want het is vrouwendag, hè? Ik zeg maar in het roze. Ja, best. Ja. Nee, ik praat mooi troon, dat is hartstikke leuk. Nou, en natuurlijk Beppe Klaasje. En dan hier de zusjes. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Wat hebben we moeten, jongens? Sneeuw, check de auto. Sneeuw. Dus de moeds moest op, moffen hoor. Zaak, zullen squallen? De schoen nog even aan. Ja, dat was ik wat denk. Meestal ik wel in snowboots leesjes aan hoor. Shit maar even. Kijk naar mijn kroepje weer. Doe mij staan ik snowboots aan. Ja, zaak. Oh. Ik kijk. Dan ben ik kroep. Wel even. Doei. Wie zwaaide wel uit Piet Ruud? Kom maar heel dan. Doe we zwaaien. Doe krijg staan ik de snowboots aan. Ik denk dat ze echt de snowboots aan horen. Ja. Doei. Kom, mij eruit. Om wat voor beetje leven? Wat zei ze leven? Een beetje sneeuw op het gas, juist dat? Met heel vol en heel iets minder laag. Een vogeltje. Oh, daar. Ja. Een zwart vogeltje. Ja. Zit te pikken in de sneeuw. Zit te zien dat er nog ergens wiermkes binnen of mitjes. Daar. Ach, je mat weer wat, ja? Nou, gaan we met het lookje. Oh, tje. Dat wordt er. Sneeuw pakken. Maar is mijn Petruutje. Als je wat zaken had. Ah! Sneeuw. Nog een keer. Oh! Nou, leven. Zakken sneeuw. Ja. Dan leven, schat. Dat is lieve kat. Handtoetje doe je zaken, zeg dat wel? Doei. Ontvermind je. Kom maar, ik heb Beppeta. Ja, ik ga naast even naar Beppeta. En dan ga je aan naar tante Afina en Lois. Ik ga steeds mijn Lois bordje. Hoe is dat? Leuk. Dacht ik al. Zullen we een squatje op ziekje? Was snowboots aan? Nee, Nee. zak voor ziekje. Nou, zie je mijn squatjes op. Maar het wordt iets warms wezen, want het is een beetje koud boeten. Dus de snowboots of de leesjes. Dat is die mooie pezen. Ja, pak die maar. Die pezen en snowboots. Steen achter. Bij mij. Ja, ik ga mij. De snowboots. Maar die nou al hoor. Mem is nog net helemaal kleren. Was ze even heel naar? Ja. Ja, dan vooruit. Mem had er nog wel even een kleermeisje. Oorvoet. Nee, onder deze dat haar. Wat zei ze, Bob? Deze onder dat haar. Zo? Die Dat poet. weer onder deze dat haar. Wat was dat? Deze dat. Oorleeskes? Ja, Wat was het? lekker. Nou, zie je maar wat doet. Dat doet Mem maar hier nog even. Ja, jongens. Eerder zie ik het even leesjes op. En ik zal even mijn hier nog doen. En dan gaan we aan die kant op. En ik ga jullie iets heel leuks vertellen. Ik je hem cijfers hoor. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou, Hilde had toch de snowboots uitzocht. We gaan peken hen wedden. Ik had hier die. Bist de dokter? Oh. En ik zou je nog wat vertellen, want van jou stiet er wat leuks op het programma. Iedereen gaat even naar tante Viv en Lois. Ik stuur met mijn Lois-bordje. Want ik ben vregen of ik het eerste exemplaar van de Westrainer in ontvangst nemen wil. En dan zul je hem denken van, nou wat leuk, maar waarom? Nou, het is het Internationale Vrouwendag. En er staan dus alleen maar artikels over vrouwen in de Westrainer. Waaronder ook een artikel van... Waaronder ook een artikel over Chitsvlog. Dus dat is wel geinig. En ik zei, ja wist, dat geven we dan. Chitsvlog! Nou ja, ze zullen wel wat vragen stellen van wat ik daarvan vind en hoe en wat. Nou, dat liet ik je hem dan aansteken. Ja, want ik neem de camera mee. Ze vregen ook aan mij nemen. En ik zei, ja wist, want hier Bibi, dus die neem ik mee. Ik ben heel nieuwsgierig. Ik had het artikel zelf al lezen. Ik ben heel tevreden. Ik ben hele leuke foto's maken, dus dat ik bij de guides ben. Dus dat komt helemaal goed. En nou ja, ze zei, meestal als de ben en ik wil mij nemen, maar ik weet net dat dat wel praktisch is, hè? En ik weet echt net als toen dat was een volle omvis. Toen is beter in mijn Lois-bordje, nee?
Dat leek me beter. Ik denk, die had lieke volle willen, ze even below is wat het. En dan had ik de hand een beetje vrij om ik echt even, nou ja, gewoon te kletsen daar. Dus daar zal ik aan zijn heen. Hoi! En als ik daarna zijn thuis kom, dan let ik je met het artikel echt wel even zien. Dan lees ik hem wel even bij hem terug. Nou ja, dat een beetje van jou. Het lijkt een hele mooie dag. Ja, het is echt niet waar. Net iedereen had ervan, maar ik vind het echt prachtig. Sneeuw op het dik. Echt winterwaar, dus mijn dijken net me stikken. Ik neem je het maar, jongens. En op de Internationale Vrouwendag. Wat dat is het? En, ben ik fit? Ja? Yes. Maar let toe zusje, we doen woest de rak aan, hè? Nou, dan draai eens een rondje. Ja. Ja, jong, Ildo is helemaal van de rakken en de jurken. Dus ik ga maar wat van die tuturakjes halen, die kunnen overal wat over. Vroeger vond ik het zelf echt prachtig, dus nou ja, ik snap het wel. Het staat ook heel mooi. Beskrekt een prinseska of een ballerina. Oh. Alsjeblieft, dokter. Nee, hoe is het met? Zal ik hem weer omlezen? Ik lees hem in het bedje van de pop. Wat does toe? Dat is toch wel iets grapje bij mij? Dat is toch wel iets grapje bij mij? Oh, doe ik. Ja, wij zullen even naar de beestjes staan en een bakje koffie bij Beppe doen. En dan ga ik op naar dan Bart en Ildo naar Lois. Boot. Ja, boot. Scootje heet dat. Waar had ik een scootje? Paken ook, hè? Ja, scootje. Ja, op naar de beestjes. Snowboots aan won. Doe de snowboots aan, ik heb lezen nog. Ik heb lekker een sneeuwstap aan. Yes! Let's go! Zie dat, Ilda? Hier is een sneeuw. Kom maar, gaan we naar mijn auto. Met mijn auto zit ik helemaal onder de sneeuw. Sjen, helemaal witte auto. Oepsie. Nou, ik eens beter even van de auto pakken, daar lijkt wat meer op. Help me even, want hier is een beetje vies op de groen. Zullen we een beetje sneeuw pakken? Tja. Ja, van mij wel. Doe een smofke zo aan. Doe maar 2 handjes. Zo. Sneeuw. Dat is mooi. Ja. Maar ze de auto vast en aanzetten, dan kan hij een beetje aan het taaien. Ik doe nog wel met een sneeuwbordje. Zullen we dat doen? Even opwarmen, want zo kom ik net voor, denk ik. Oh, valt dat ook. Valt dat. Het is net echt beveiligd, gelukkig. Zo, kan een beetje skiën worden, Hilda? Is het nou een beetje naaien? Sweeten. Wee! Nog een keer? Wow. Ah. Leuk, hè? Ja, kom je ook in de auto. Ze roepen dus al heel lang. Ze hebben wel zin in wat. Jij is dat wel? Meh, zei ze. Nee, ik ga niet naar Til, joh. Ik heb wel stappen door de snowboot, hoor. We stappen in de sneeuw. Stappen in de sneeuw. Stappen in de sneeuw. Maar waar kan je trek eikens binnen? Ja? Even je trek naar je aaierlijn binnen. Kijk eens wat ik maak. Hé jongens. Goedemorgen. Pietjes, ik weet het net. Ik denk dat de ergens in de bosjes binnen, hé. Alsjeblieft, lekker eten. Zo, zo de pietjes wat jou. Die is toe wat doen. Ik weet het net, schat. Ik denk ergens in de bosjes. Ze ben hier net. Kom maar, ze wacht. Dus doe wat voor de pietjes erin. Die. Doe met de knietjes nog even. Ja, ik wil het net zo goed naar je mofkes aan, hè. Alle beestjes niks. En jou hebben ze nog even wat heer. En even zien dat het wetter... Diesel! Hey, Diesel! Even zien dat het wetter nog beveiligd is, hè. Boske is het drinkt, hè. Hoe ziet het eruit? Ja, ik vind het net niet. Wat ga ik een beetje bij dan? Zit er 4 voor?
Lees het zwaar. Oh jongens, ik zit weer onder het heen. Kom ik eraan, Nina? Je de uitrekening. Oh jongens. Mijn kist had het chest gehad. Even omvouwen. Beetje netjes, hè? Zijn we netjes? Ja, kunt het zo wel? Ja, lekker eten, zei ze dan. Oh, door een keer. En we zijn in Drieërsum. Waar gaan we heen, hè? Lois, Ilde gaat lekker met Lois watchen. Bye. Mem gaat even, maar met mij is even voort. Maar dat wel? Ik ga met Lois watchen. Gelukkig. De vooral je bent al mooi aan het watchen, dus dat komt heel kleer. Ik vind het zo aan de koffiekleer had ik weer kleer weer, dus dat gaat goed. Ik ga nou eerst op naar dan wat, want ik krijg de bestrainer uit Rieken en dat is de internationale Vrouwendijkrant. Nou, te gek. Op, nee, dan wat. Nou, ik ben op de locatie en dit is het, wat vroeger het Rabobank kantoor. Je zit nu al je oren bedrijven in, al je bedrijven aan zich. Dus daar moet ik heen ook. Dus ik let er wel om je heen komen. Ik ben benieuwd. Oh, maar misschien. Mooie roze blom. Ik heel wat roze aan die, want het is Vrouwendag. Ik zeg maar weer roze. Ja, best. Ja, ga me even tarrieren. Toen wordt het al hier wel langer en nu zoeken we een interview met hem bij van de raad van bestuur met haar en die, hoe heet die? Hoe heet die? Het wichtigste is om zien te leren van wat kennen wij als vrouwen al hier en ik hoor van al je ontwil van jongens, je kent dat wel, doe het gewoon. En het officiële moment is ombrutsen. Ze gaan de kranten overhandigen aan mij. En ja, hij is echt te gek weer, jongens. Ja, als het dan weer samen rondlijst, als ik het vertel, dan maakt het dan echt daadwerkelijk weer rondlijst. Ja. Oh ja. Ja, op papier. Ik vind die verhaal ook wel heel mooi. Ja, ik wel herkenbaar. Oh ja. Vooral te best al iets binnen, dat is ook echt heel pittig. Nou ja, en dan denk ik, nou ga ik het skate met te pakken en dan gebeurt er dit weer en dan komt dit er weer en dan was het weer alles omspieten. Ja, maar zoals nou dit. ja, nou, het is altijd puzzelen. Ja, Hè? ja. En je wil van alles, want ik ben wel zo'n heel enthousiast en ik vind alles leuk. Maar dat is ook die valkuil, denk ik. Juist, ja, ik vind alles heel leuk. Ja, precies. Dat zei mijn man, ik had zo moeilijk, ik vind alles leuk. Ja, dat is, ja. Maar dan is het wel leuk. Waterweg de vol. Nee, praat mooi door. Dat is hartstikke leuk. Ik had het vol, ja, en mensen heel statisch aan de camera show. Ik denk, oeh, dat mag we net gaan. Ja, ondertussen is die Die praten gewoon. Ja, had hem leuk. Ja. Waterweg naar Blijden. Ja, blijf er maar even. Ja, dat is... Ja, maar waar ik die verhaal in. Dit is trouwens ook een heel indrukwekkend verhaal. Ik ben een rustig wijker in huis, maar Dobby. Ja, Hartstikke mooi. ik denk altijd wel hartstikke leuk, hè? ze gaat er ook aan. Ja, Nou, best gedaan. Maar is er nog meer van u zijn? tuurlijk. Ja, ik wil lekker. Maar ik maak hier maar helemaal. Ja, tuurlijk. Ja, de van best hier eigenlijk. Ja, toch? Om de krant in Om de kranten. te nemen. Ja, superleuk. De officieel eerste. De officieel de eerste, jongens. Ja, maar ik zal hem aanstaan nog wel even mij hem tron nemen, jongens. Dankjewel, doei doei. Nou, jongens, dat weer. Te gek. Ik zal op naar Ildau, die hel ik weer op. En dan ben ik weer op naar Broekster. Wat? Hey, Wiefke. Hoi, Gringo. Gringo, hè? Hij is alles sneeuw weer voort, Ildau. Alles sneeuw weer voort. Alles raant. Alles raant. Nou, wij zijn wel lekker thuis. Wat hier is toch van moois maken bij tante Fina? Weer dat beetje met kleiverf. Dat is grappige verf. Is het een hoeske? Ga je dat mooi maken? Ja. Hier lauw is ik hier maken. Ja. Wat hier die maken dan? Een vliegje geboog. Een rijnbogen? Wauw. Ik vind dit ook wel heel mooi. Maar we die aan op een kast heen? Je bent door een tekening? Ik helpen. Je moest helpen, dat kan wel. Zullen we het aanstaan? Maar mag hier nog wat anders leuks hè? En waar is dit? Mam. Hè? Zit mem daarin? Zullen we zien dat mem er 14 zit? Eitjes. Wie de geitjes? Mijn huid. Ja, het is je net bij. Dit is een boekje, maar alleen een vrouwje erin. Dat is grappig. Mam. En hier staat vloggertjes van de Waal. De camera is onderdeel worden van uw leven. Nog meer wensen? Oh, was het verder, Jim? Even oortjes. Even een oortje. Zie al je vrouwje. En dit ben echt nog vrouwelijke vogeltjes. Leuk, hè? Een kranten vol met al je vrouwje. Dit is van toneel. Wat vies ervan? Mooi. Mooi,
Mooi, hè? Oeh, shit, wat is dit? Ajax, goed zo. Tini is dat, hè? Tini Hoekstra, oranje leeuwinnen. En ridder? Uit. Dit is dus het artikel van Chits, van mij. Je zit in hoe houd je je werk en privé gescheiden als je privéleven je werk is. Het is de vraag waar Friese vlogger Chits van der Wal uit Broeksterwoud iedere dag een antwoord op probeert te vinden. Met haar Chits-vlog geeft ze haar volgers dagelijks een kijkje in haar drukke gezinsleven. Een meer dan fulltime baan en nog erop een meisje soms het hartstikke wel leuke hobby. Nou ja, zij is het wel een beetje. Ik zou een beetje de hechtpuntjes eruit halen. Nou, het gaat erom wanneer ik begonnen ben. Dat eerder toen nog maar zo'n weekjes weer. Ik vind het wichtig dat dus bij de leefde van de Friese taal en cultuur mij krijgen. Geen enkele vlog is samen wat over alles hij ik nijtacht. En dan het allerwichtigste voor mij. Mijn vrienden en familie bij mijn alles. Nou, zo is het. Nou ja. Ik vind het een hele leuke kranten. Ik zal hem aan een hele veel trospit en lezen. Ben ik nieuwsgierig naar de orenverhaal. Mijn eigen verhaal hier kan lezen, niet voor natuurlijk. Dus ik zal hem aan een hele trospit. Ik vind het echt super, super leuk. Echt te gek. Nou ja, en omdat we het nou over Internationale Vrouwendag hebben, wil ik eigenlijk jullie wel even een post op Instagram en op Facebook zetten over de powervrouwen uit mijn leven. En ik had een aantal uitzochten die ik daarin heb wil. En dat ben allereerst mijn beide zusjes. Mijn zus Afina en mijn zusje Ilse. Omdat zij het gewoon super goed doen als mem. En dan echt nog tegelijk bij hun werk. Ik ben echt super grutsig op hun. En ze staan altijd van mij klaar. Voor ons bij klaar. En ja, ik ben net alleen nog mijn zus, maar echt mijn beste vriendin. En die wil ik zeker even in het zintje zetten. Daarnaast wil ik heel graag mijn twee allerbeste vriendinnen, Boukje en Marianne. Boukje is echt een creatieve toezenpoort. Altijd waarbaar, altijd dwaande. En een gouden vriendin. Stiet altijd van mij kleren. En we altijd alles wil dwaan. Een gouden hetje. En dan natuurlijk Marianne. Marianne is gewoon een topper. Die is altijd zo lekker nuchter. Die weet me altijd even met mijn beide voeten op een ierde te zetten. En ik vind het zo uniek hoe zij het doet. Maar naar de trailing en dan nog een wensje. En ja, zij is gewoon echt een topper. En aan het werk, en een groot gezin, en aan het verhuizen. En dan altijd toch die rust weten te houden. En dat ik overdraag op oren. En Famke. En Lois. Dus ja, die is sowieso heel wichtig. En dan mijn stip op nummer 1 stiert dan wel echt mijn eigen mem. Klaasje, Beppe Klaasje. Dat is toch echt wel een topper. Altijd voor iedereen klaarstaan. Haar zelfs altijd op het lijstje plak zetten. Je nee te keer. En vooral had ze me geleerd om oren van te genieten. Maar vooral om leefde te jan. En dat ik uit de straal naar oren. En ja, dat neem ik elke dag bij mij. Ik in mijn vlogs en echt goed ik naar oren meester ben. En ja, dan denk ik van, dat is het mooiste wat ze met mij aan kinderen had. En dat had ze die en dat doet ze nog altijd. En het is echt een rustplak en een oase van warmte en leefde. Als die banden hinnen kennen en mij. En ja, die stip bij me toch wel echt op stipt op nummer 1 als het om powervrouwen gaat. Dus ik zal even een mooie post maken, maar leuke foto's van mijn powervrouwje op deze Internationale Vrouwendag. En ja, ik steen wel in de kranten. Maar zonder die orenvrouwje hier net west werd ik nou steen. Dus dankjewel toppers. Ik ga wat foto's uitzocht en een story maken. Ik zal hem zo posten. Dit is een worden. Mijn powervrouwje en dan @internationalevrouwendag.nl. Mijn Marianne, toen mij de teacher kantoor. Dit is een foto met de zusjes, wie me kriest. Mijn Marianne, toen ik een weekendje met Marianne voort weer. Nou, en natuurlijk Beppe Klaasje. En dan hier de zusjes, wie ik me kriest. Mijn Boukje, mijn Oktoberfest. Toen we naar de Rolling Stones gingen, maar gingen naar Trom, Ilse. En nog een foto met Boukje op het is een dorpsfeest. Dus dit werd hem. Ik in een poster. Ja jongens, de Internationale Vrouwendag. Ik ben echt hier geweest met dit krantje. Ik vind het heel leuk dat ik erin stem mij. En ja, echt te gek, zo'n Internationale Vrouwendag. Ik ben vaak. Ik ben wel nieuwsgierig. Waar is je favoriete powervrouw en waarom? Zet het hier even onder. Zet ze even in het zintje. En jongens, wij als vrouwen maar elkaar. Ah jongen, we kunnen de wereld verzetten. Zet hem op. Hey, ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toek omheen. En via het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Night Chits vlog. Hey hoi. Wat stuk wat zei ze? Hey hoi. Zeg de beste. Beste, doei doei.